Het ministerie van Openbare Werken heeft vandaag tijdens een persmoment haar jaarverslag aan de gemeenschap gepresenteerd. Minister Riyad Nur Mohammed benadrukte dat er grote projecten zullen worden uitgevoerd in 2024, waarover er meer details zullen volgen. Coördinator projecten op het departement, Kees Boenders, stelt dat het ministerie grote voornemens heeft ten aanzien van infrastructurele werken. De planning is dan als volgt. December had dus dat al naar buiten gemoeten, die tender, dat is niet gelukt. Laten we zeggen dat januari naar buiten gaat. Aan het eind van het liedje zouden we dan de tender voor de uitvoering, zeg maar, in het laatste kwartaal van dit jaar kunnen plaatsen. Maar dat is een beetje optimistisch, zal een kwartaal later worden. 1 miljoen tot 2 miljoen zijn de kosten ongeveer. Ik ga het volgende grote project, het is al genoemd het baggerproject, daar ben ik kort over. Het grote baggeren tot 5,5 minus Chardeken. Dus dat is 5,5 meter beneden lage water, niet beneden NAT. Dat scheelt 1,28 meter. Dat grote capital dredging is op 4 augustus opgeleverd tot 5,5 meter min Chardeken. En op het ogenblik is daar nu de maintenance fase aan de gang. Boender stelt ook dat er studies lopen voor de bouw van nog een brug over de Suriname rivier. Minister Nur Mohammed zegt dat er na jaren weer jaarverslagen zijn geproduceerd door het ministerie onder zijn leiding. Dit is het derde jaarverslag. Want het verslag bestaat uit een deel van Paramaribo. Zoals we gewend zijn, het hoofdkantoor, maar dan hebben we aan de achterkant de details wat er in die district is gebeurd. Dat is prachtig. Bedankt in elk geval. En, ja, 2024, we zitten hier met de staf van het ministerie, de directeuren. NPU zijn hier aanwezig. 2024 is inderdaad, eigenlijk 2023 en 2024 zijn de jaren waar de transformatie van het ministerie het hard zal gaan. Eigenlijk hebt u al gezien, de ontwikkelingen, laat maar nemen weesmanagement. Dat zijn zwaarwichtige besluiten die de regering heeft genomen. We gaan over tot afvalscheiding, iets waar misschien mensen lang op hadden gewacht. Iets dat al jaren bestaat in andere landen, maar nu ook hier zijn intrede zal doen. Zwaarwichtige transformaties die komen. De minister geeft aan dat het meest succesvolle project van het jaar het baggerproject is. Andere projecten